We gaan morgen komen op Sint Maarten. Dan zijn we uitgenodigd door de dokters van Sint Maarten. En dan zullen we kijken op de dialyseafdeling welke patiënten in aanmerking komen voor niertransplantatie. En we zullen ook proberen voorlichting te geven en veel te vertellen over niertransplantatie, over donorschap, maar ook wat je moet doen om te voorkomen dat je nou nierziekte krijgt. En als je het dan eenmaal hebt, hoe het leven dan verder zo goed mogelijk geleid moet worden. Het is heel bekend dat de mensen in deze kant van de oceaan, dus ex-Antillen laat maar zeggen, toch wel aandoeningen, dus hun nieren worden zwaar getast door verschillende dingen die leiden hier naartoe. Wat kunt u daarover vertellen? Ja, daar heeft u helemaal gelijk in. Helaas worden de mensen die hier wonen geraakt door een aantal ziektes die de nieren beschadigen. En bijvoorbeeld suikerziekte en hoge bloeddruk. En nierfalen, dat is een sluipmoordenaar. En je gaat het pas merken als die nierfunctie al heel erg beschadigd is. Dus daarom is het belangrijk dat eigenlijk mensen al af en toe hun nierfunctie, maar ook hun bloeddruk en hun suiker laten checken. Ook al hebben ze nog nergens last van. Maar gewoon om te zorgen, te voorkomen dat als ze het krijgen, dat het verder gaat. En uw bezoek, jullie zijn met een hele grote team, volgens mij 8, 9 mensen. Gaan jullie vanuit St. Martin Medical Center informatie geven en de consults doen? Ja, klopt. We gaan op Sint Maarten een aantal patiënten zien. En we zullen daar ook voorlichting geven. We geven voorlichting aan de patiënten, maar ook aan de verpleging en ook aan de dokters. Om iedereen up-to-date te houden hoe je het beste dit probleem moet aanpakken.